Toen eenmaal Sintje Jomaka het presenteerde, toen werd het doodstil in de zaal. En ik weet nog heel goed dat een mevrouw zei toen, ik kan niet anders zeggen dan dat het een heel prachtige fontein gaat worden. En toen klapten de mensen allemaal en toen wisten we, nou, nu komt het goed. Ik vind hem hartstikke mooi kleurig. Als hem heen langs alle kanten om Sjors wat oors. En dat is hartstikke mooi maken. Het is gewoon een stukje kunstwerk. We hebben juist even in die Fransje, dat is ook wel mooi, zo'n baltje, maar een beetje mist erin. Maar ik vind dit meer sprekend. Fantastisch vind ik hem. En vooral de kleuren, de bloemen, het fleurige. Ja, en het verhaal dat erbij verteld werd van de groei, ja, is echt mooi. Ik vind het fantastisch. Wij komen uit Zuid-Limburg en we zijn alle 11 fonteinen aan het bezoeken, of 10 dan, want eentje is natuurlijk nog niet in werking. En ja, wij vinden het een heel leuk project. Over het algemeen is men heel erg enthousiast over de kleuren. De kleurrijkheid. En ja, als je dan ook nog even erbij vertelt van ja, wat dan de achtergrond daarvan is, de Stinse flora, ja, dan gaat het echt leven. Het is uniek. Wij waren gisteren in Leeuwarden, ook heel mooi symboliek van die 2 jonge mensen. Maar die bloemen hier, dat vinden we echt fantastisch. Ja, het is een heel mooi project. Het hier gewoon wat verspreid hoe de provincie mochten zijn. Nou ben de 11 steden weer in beeld, maar er zijn veel meer mooiere plekken in die Friesland dan alleen die 11 steden.